Wandelen met jou over padden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Vandaag een wandeling in de omgeving van Opoeteren. Het begint licht te worden. Het zal een graad of 7, 8 zijn. Het is droog. Het belooft ook droog te blijven. Dus we laten ons verrassen weer vandaag. Ik zou zeggen, geniet met me mee. Ik wandel hier door de Bosbeekvallei. Die ligt op het campusplateau en volgt de loop van de Bosbeek die ontspringt in As en mondt bij Aldenijk bij Mozaïek in de Maas. Je vindt daar vochtige graslanden, elzenbroekbossen en bloemrijke hooilanden. Het is een thuis voor zeldzame planten zoals dotterbloemen en orchideeën en dieren zoals ijsvogels, libellen en salamanders. De Bosbeekvallei is niet alleen een plek om te genieten, maar ook een belangrijk natuurgebied dat bescherming verdient. Na de Bosbeekvallei wandel ik nu een stukje in het natuurpark De Hoge Kempen. We zien hier de Sint-Dionysiuskerk van Opoeteren. De fundamenten stammen uit de 9e eeuw. De doopkapel en de toren werden in 1571 toegevoegd. De kerkklokken werden door de Duitse bezetters op 16 juni 1944 uit de toren gehaald en meegenomen. Ze werden in 1954 vervangen. De Dorpermolen
Deze molen werd reeds vernoemd in 1407 en herbouwd in 1530. Ten slotte werd dit korenmolengebouw in 1859 herbouwd in steen. Ik wandel hier door het Kruidroderbos, wat deel uitmaakt van Nationaal Park De Hoge Kempen.